Beetje hier. Twee weken had ze de tijd om een keuswerk te maken. Dat maakt nee, compleet en aanwijzen. Jan Oorzinga is thuis bij fase uit eindzet. Hij zal zijn tijd hut neder gaan, want zijn beeldhouwwerk is net makkelijk te maken. Hoi, Oh ja. Jan, hoe is het? Nou, goed, ik druk bezig met muziek. Hier werk je jou altijd? Dit is jouw plak? Hier is mijn denkwerk. Dus hier teken ik en ik ontwikkel ik iets en dan maak je schetsen. Maar dit heb je wel nodig om je helemaal aan te sluiten en Ja, de opdracht. ja, de opdracht. Breng Friesland naar binnen. Dan. Ja, nou, dus we hebben een paar dagen ook gewichtig geweest om denkwerk en toestand. Wat is Friesland? Een stukje energie, absoluut. En hier heb ik deze mandje. Die heb ik ooit een keer maken, maar daar maak ik nog een kopie van. Ja. En dat is dan de stiende man van Harlingen. En die had ergens Friesland rijden. Een dikje of hingje. Dus het gaat over energie, het gaat over in beweging wijzen, Ja. het gaat over Casper die Robles, het gaat Ja. over het pompenblad, dat is het symbool van jou. Ja, en de Elfstedentocht, dat is voor mij helemaal op een moment. Ik ging daar vandaag om hier 2013 voor de 100ste ien keer gaan fietsen. Ja. En dan heb ik... Maar als je onderbreken mij, wat maak je dan? Ik Hoe maak vertaal hier- je deze denksprongen al jaar waarom Ja. in een Zo. kunstwerk wat je exposeren kan? Mijn bedoeling is een kaart van Friesland. En dat wordt met staal, alle relieven met het op maken, met de gaatjes en toestanden. Ook ergens in water. Hè. Friesland is voor mij de eerste punt waterland. Als ik Friesland ding is water. Wetter, ja. En dan komt een grote peel, dus ergens op een vlaggenmast. En daar wordt zo'n pompenbladen omhingen. En die pompenbladen die gaan zien in elkaar verbinding. En slag het jou dit voor, nou, hoe 2 weken? Het moet nou een slaagje van dit. Ja, Moet want ik de hier nog vorige beginnen? keer kwam je geen tijd niet, hè, maar die fjouwe Ja, roeren. ja, absoluut. Dat vlieg je toen ik even. Ja, Wat als je doen hier Ja. stappelijk overschatten van de zaak. Het slagde Jan vorige week net om zijn zwaan op tijd kleer te krijgen. Maar de jury vond zijn ontwerp sterker nog. De tijd is om. Ik maak hem vragen de zeel te verlitten. Deze opdracht vind je een hartstikke leuke opdracht. Ja. Want hoe geweldig is het als je al in het Fries Museum exposeren kan? Eigenlijk als eerste. Nou, het zal een stukje promotie aan mezelf worden. Nou, zullen we je net langer van het werk horen? Bedankt. Ja, oké. Succes. Ja, En ik zit snel in het museum.